Mooi voor elkaar. Ons hoogste goed niet van de kaart. Het leven treft ons bleek nog zwak. De kreten, stormvloed, rapengaar. We zagen het komen al, dus staande met gemak. Gesterkt in beter weten. Brandpunt helder, nooit wat kwijt. Verrast wordt niet wie wakker blijft. Een hoofdprijs zwijgend aangenomen. Scherp van neus en koel van bloed. Alleen de schouders luttel overwerkt. Echt niets of niemand kan slag verbazen. Op geëmmer of gedonder in de glazen altijd keihard voorbereid. Wie wonderen ziet, gelooft de licht. Gevoelens, brood voor tere zielen. Geen bloem bijzonder, geen gebaar dat nog ontroert. Geen lach te wrang, geen leed aan ons besteed. Wij delen niks, van alles los, geheel onszelf. Zie hier de soort vol vermogen. The road goes ever on and on, down from the door where it began. Now, far ahead, the road has gone, and I must follow if I can. Pursuing it with eager feet until it joins some larger way, where many paths and errands meet, and whither then, I cannot say. De weg gaat verder, eindeloos, vanaf de deur waar hij begon. Ik moet hem volgen, rusteloos. Tot ver achter de horizon, met rappe voeten, tot hij aan een grotere weg komt in het verschiet. Kruispunt van komen en van gaan. En waarin dan? Ik weet het niet. Exercitie Kastanje. Majestueus omringen ze het gras. Sinds menig zich heugt, dienen ze de mensen van Woerden tot een heilzaam ontkomen aan de hardheid van steen. Onder hen hebben zij gedoogd wat onze bagger doorliep. Geduldig wortelden zij waar mogelijk en hielden de grond, feestvirus, geluid, hitte vast tot ze bijna niet meer konden. Hoog in hun geteisterde kronen huilen de bladeren om vergiffenis, om een misdaad niet door hen begaan. De werkelijkheid stroomt door de riolen vol onbenul over wat nu werkelijk waarde vertegenwoordigt. Niet de waarheid wordt verkondigd. Die is zoveel kwetsbaarder in een tijdperk waar de echte helden van kroon tot zaagsel worden gedegradeerd. Ik huldig ieder blad, iedere tak, iedere groef in de stam. Ik doop ze tot mijn geluksoase in deze stad. Houd de monumentale moed waarvan ik jullie ken.